Na de gemeente Zuidwest-Friesland keert dan ook de gemeente Heerenveen hem in het Wiemoenenplan van de provincie. Het boetengebied van Heerenveen is een van de onwiesde plakken voor de bouw van grote wiemoen. De Rie viel in oervan door de provincie en vinden de wiemoen wappen dat net in het landschap passen. Het wetenschap wil in de toekomst net zomaar oerl met de dieken opheegen. Er wordt eerst goed zoeken naar de veiligheids en dat de investering echt nodig is. Alleen nog zo binnen kosten in de toekomst in de hand te houden. Het wetenschap moet takken meer opnieuw bezuinigen, zoals dit in de nieuwe begroting. In maar de gemeente Heerenveen had weddingcorporatie Accolade besloten om bij alle heiwerkzaamheden op het Takoneshof op te houden. Dit naar aanleiding van meerdings in verband met trillings die te heeg winnen. Omwenners binnen via een brief op bericht gebracht. Er rint ik nog een kwart pleit van omwenners in het heien. Cambuur had de zonoverwinning van het seizoen binnen, trok mij 3 te winnen bij FC Os. Beide ploegen maken er een jarmoedige wedstrijd van. Het hoogtepunt van de eerste helft weer de goal van Michael Hemmen. Cambuur klimt door de winst naar het zesde plak, maar 24 punten uit 14 wedstrijden. Joen en vannacht, geregeld rein met een temperatuur van goed 2 graden. Morgen, ik kans op een buiken, maar ik opklarings, het wordt 7 graden.